Dat is een heel goed gesprek. Minister-president Eeman is een van de belangrijkste stabiele factoren in het Koninkrijk der Nederlanden. Op veel andere plekken zijn er snelle politieke wisselingen geweest, maar hij doet het al een aantal jaren. Hij is zeer toegewijd aan het Koninkrijksverband. En dus we hebben ook meer kunnen bespreken dan alleen maar kwesties die per se op Aruba spelen, maar ook breder over de toekomst van het Koninkrijk. En ik vind het altijd heel inspirerend om met hem erover te spreken. Het rapport van CFT voor dit jaar dat toont aan dat men voldoet aan de criteria. Ik heb daar ook minister Bermudez mee gefeliciteerd. Dat is een knap staaltje werk. Ik heb begrepen dat er nu voor het meerjarenbeeld nog een aantal onzekerheden liggen die nog geadresseerd zullen moeten worden. Maar goed, dit is toch een belangrijke stap. We hebben altijd gezegd, zoals alle landen in het Koninkrijk, inclusief overigens Nederland, heb je een vorm van toezicht aan de ene kant en in combinatie daarmee dat wanneer je voldoet aan het toezicht ook de mogelijkheid om op de kapitaalsmarkt te lenen voor een lager bedrag. En mijn bedoeling met dit traject hier in het land zou zijn dat we op een gegeven moment er ook aan kunnen toekomen dat Aruba ook op de kapitaalsmarkt voor de Nederlandse inschrijving in aanmerking zou kunnen komen. Want dat scheelt de begroting een hoop geld.